In samenspraak met de directeur van het festival, Xavier, hadden wij het plan opgevat om onder de vorm van een soort alfabet eens een overzicht te geven van de componisten en vooral van de stijl, de, zeg maar, de goesting van de opdrachtgevers, namelijk de Bourgondiërs, de hertogen, om te zien of we daar een reeks zouden van kunnen maken. Dat houdt dus in dat er een aantal componisten zullen zijn die onbekend zijn, waarvan nog niemand gehoord heeft, maar die toch een belangrijke functie hebben vervuld als kapelmeester of als componist aan de diverse hoven van de Bourgondiërs, dus te beginnen van 1362 zoiets tot in 1504. Er is heel veel materiaal, bij bepaalde letters, maar bij andere letters waarvan ik dacht, ja, dit gaat een kinderspel zijn, bleek het niet gemakkelijk. Dus overigens nog iets, ik heb het niet kunnen laten, maar we hebben voor één stuk het publiek in het ootje genomen. Met name één stuk hebben we toegewezen aan een componist, terwijl dat stuk eigenlijk anoniem is overgeleverd. Dus ik daag het publiek uit goed te luisteren. En zeg natuurlijk alleen de eerste twee die zich aanmelden en die het juiste antwoord hebben, die krijgen een cd, want anders ben ik failliet natuurlijk na het festival.